Wij hebben een pauzetip voor jouw fiets en of wandelroute. Namelijk Hoeve Sonneclair. Picture this. Zacht rollende velden van Drenthe, het gefluit van vogels en dan Hoeve Sonneclair. Dit is de ultieme plek om even af te stappen en te genieten van het echte boerenleven. Ga voor een rondleiding over de biologische boerderij, Aai de Koeien, en proef het heerlijkste ijs rechtstreeks van de koe naar de kegel. Kinderen vinden het geweldig. Volwassenen krijgen er een nostalgisch gevoel van. Elke activiteit is een avontuur op zich, vol Drentse gezelligheid. Doe nieuwe energie op te midden van de natuur en beleef een authentiek stukje Nederland bij Hoeve Sonneclair. En voor je het weet, stap je met een grote glimlach weer op je fiets of start je vol vreugde aan je wandelroute.